Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Ade ayuru sayu eluko a video. Je parle à la smawan chuto die en kana welkom kona insei. Atru media de tapastrati en tide wo takwanga wam de man fu a strati universiteit. Walet fu street media. Bix. Yes. Favi. Goed. Ja, baka een piste en dat we met baka. Ja. Dat mijn condolerie. Ja, papa. Nou, de biggest spelers voor NDP, Belly. Wat bericht over naar jou? Hoe zou het overkomen? Als mensen zeiden, je ziet dat ik. Hoe moet ik het zeggen? Belly no demoro. Om te zien van uno libisma dit, uno gado plan aan uno plan. Uno heb niks bepaald dat op grond tapu, gongi wat doel en dat doel we zet voort aan jullie door dat we doen bakken. Ja, dan nog gecondoleerd aan de familie, de nabestaanden, gecondoleerd. Namens Street Media, namens de NDP van hieruit op eigen titel, maar namens Street Media, wanneer de familieleden en nabestaanden, vrienden, kennissen, gecondoleerd. Oké, dat we gaan door, want die Asani in a kondre no na 43 dagen dat we voor kissing. We zitten hier Asani rumoerig, tapastrati. Maar ko begin aan NDP. We zien jong foto in NDP. We zitten hier ja onderling. Afaswa politieke go in NDP. Weer is wat trouwens kosi. Vijf vind ik. Wat is mijn kosi? Welke zin? Dus is er nog meer arki wat NDP van mij tak tramam horen en back naar den soort zijn dat die. Wat er NDP moest horen en back? Ja. Dat is maar maat. Dat was wat bekende NDP je toch zeggen. Toen ja, if mino de ene maar mino tegen maar nooit dat hoor je back. Hij zei hou je mond. Ja. Je weet niet waarover je praat. Is dat toch? We moeten met respect met elkaar omgaan. Zo moet je is dat toch? NDP for life. Ik heb ook wat dingen. Is dat met tekortkomingen. Ieder mens is een tekortkomingen. In elke partij heb je tekortkomingen. Is dat toch? Hoe gaan we om met elkaar als mens? Ja. Is dat toch? Ja. Ik wou ook una street media. Street media is bij elkaar gekomen door Patrick Bouterse. Nino Charu komt bij elkaar en zonder money hè. Ja. Na verschillende karakter qua wang. En dat voor een wagen hier. Amale Rugo om naar ons review. Soms kijken we elkaar hoe skill in de nek aan. Ja. Maar hoe Luca groter praten gaan we voor doel. Ja? Ja. Dus als er oneenigheden zijn, praten we gewoon, maar wanneer het gaat om doel, zijn we één. Is dat toch? Ja. En omdat we één zijn, moeten we elkaar met respect behandelen. Ja toch? Allemaal bij oneenigheid, is dat toch? Allemaal bij denkwijze. Anders zijn we wel een beetje oud-denken. Want je moet die tijdkies van nu hebben. Is dat toch? Geen trap naar mensen toe. Maar die tijdkies van nu is het dat wij eigenlijk, jullie moeten wezen welke richting wij gaan als ze zijn jongeren. Want de biggie ones zijn ook. No, dan moet ik about NDP moro. In de assemblee, de biggie ones zijn ook. En ook die de chiwang. Op de ding de ook die de schreef is een foute boel. Hoe er ook goed zijn, we ook goed die aan nageslacht. Wat laten jullie achter? Wat gaat zijn jouw legacy? Is dat toch? Wat die bouten ze achtergelaten? Is dat toch? Dus toen we gaan naar ons leven binnen de partij NDP, de partij heeft mee. Is dat toch? Dan meer takkie. Kom je toch wat aan? Als je in de NDP bent toch, wie soort zie je hoor je toch? Je bent geen verrader. Je bent NDP maar je hoort one C. Is dat toch? En hoor je CTV. If you maar ondersteunen me in missie, stel ik het ook op prijs. Is dat toch? Want samen, iedereen komt en speelt zijn deel, samen vormen we één geheel. Ja toch? Laat het duidelijk zijn voor de NDP'er. Dus behandelen we elkaar met respect. Is dat toch? Dat we gewoon zo schrijven naar ons schrijven aan de mooi. Dat we horen ze toch of dat we doen aan zijn fout. Dit is dat serie voor asma. If je hier want doen sani, we doen vast aan ons schrijven.
Go daar access maar op de persoon af. Ik heb gehoord dat dit is gezegd. En zo'n persoon heeft me gezegd. Ja toch? No doen we Sani. Wanneer toes mij hooi hè? Ja. Nou was mij hooi. Toes mij hooi. Dus dat trouwens kon tegen je aan view. Dan nog tegen aan van trouwen. Want ik ga daar trouwen voor je naar trouwen. Moet een heel link aan voor je. Je begrijpt? Dus denken jullie nuchter. Is dat toch? Verifieer na. Berust het op waarheid. Neem je houding aan tegen de persoon. Dat je dat van de persoon hebt gehoord. Maar stel de persoon op de man af dat ik heb gehoord dat dit het is, dit is het. Is dit het? Als dat het niet is, mijn verontschuldiging. Maar die heeft me gezegd. Want de chaffer waren minder. Is er en die pera op dat manier dat. Chaffer waren minder is er. En elke partij is het zo. Ja. Het is zulke vieze, vuile manieren van mij. Ja, want we zitten hier vooral de moro langer in NDP. En de probleem na trouwens aan de vindt dat kompas. Is oud denken. Ja papa. Is oud denken. Dat je de lange, dat zei je de lange. Je know een monster. Je know hulp dat als toeroep. Dus je know maar met plezier maar sang bijvoorbeeld amoro ervaring naar amoro scoren. Maar je vindt dat je de drapen. Maar je hebt een middeldiploma. Maar in je ervaring en die tijd dat je daar bent, dan is ik je dan eigenlijk agado. Nee. Je wordt trouwens gewoon scoren op de universiteit, master, Alassani. Dat maakt plaats. En je bent al oud, je hebt die tijd kies van nu niet. Maak plaats zodat een jongen kan ik abra. Dat met hij goed. Met dat ik een biggest maar je hoort Chiwa Abaka. Die had Chima president in Afrika doen. Die is van mij een kapitein als soldier. Is van mij des maar gewoon. Maar op de oren dat de oren biggie waan voor nu. Doe awani voor de witman. Hoor Afrika om een jaar achter. Look eens aan mij doet. Op zichzelf hè. Traoré het aquí. Oké, look eens aan Chima dat hij doet. Dus de biggest man voor nu, voor UNO in stranger, dat ding hoort de Chima Abaka. En de Chima schuld, dat de biggest man voor UNO. Het is de ogri naar UNO. En dat maakt het niet uit wie. Ja. Iedereen had een income, big stack dat hij. Big voor street media. Big stack dat hij. Big stack dat hij. Dat eenmaal het tak over de Biggie Wang hoor de jongen op Bakadang. We take direct uitspraak voor Yogi. P. Amantaki onafhankelijkheid en een lobby vast van onafhankelijkheid kon 50 jaar ego ayadisi zouden onafhankelijk dan toch de metak over de onafhankelijkheid. 35. Je meent dat over de onafhankelijkheid. Ja. Als er niet iets goeds is. Het was een goede stap. Ja, was het. Een move Ja. Ja. Je wil beleven aan mama Bobby toch? Je wil mama's kindje toch? Ja. En in Roko. Je moet een dagje op jezelf gaan staan. Ja toch? Met jogi nos van me. Alles aan zijn jogi doet toch? Maar wat deel maar dat bepaalde sanieren. Ik denk dat jogi een goede planter is. En Landbouwer. Een goede landbouwer. Dan zeg ik ja. Krapgrond, dan zeg ik ja, de best. Ik deed 10 voor tekgrond, voor sma. Ik deed 10 punten. Niet dat maar voorgrond, niet dat maar voor tekgrond, voor sma. From de boel in paperwork. Dat jogi boy de best. So dit is een maar grani hier. In gamma grani. The best. Tegen wat voor tek pus hier luku merki, voor jogi luku jari. Grond. Daar is het story. Ja, met jogi de rustig. Is een flop is daar. Is een flop. Ja, zo zeggen jogi. Eindelijk dan moet je op jezelf gaan staan. Of voed je kind op tot een bepaalde tijd, tot een bepaalde periode. Maar dat je moet doen, dat ben je zo hoort het. Dus je bedoelt, je moet plaats maken. Plaats maken waar? Tegen je biggie ba, je harwadra. In Gwen, go zit je in ja, dat Sangasrane en Milek jongen, dat was een goede move. Omdat ik dan one day de biggest man me, die me hebben aan de her. Die me hebben aan de. Ik nog de afhankelijk, ik nog op me aan de biggest man. Heb ik nooit gedaan, zit niet in me. Die dat bedoel. Die alle de baas in Miroko. Miroko die overheid bij de mijn baas doen. Alle de man die mijn stuk voor stuk dat biedt. Je moet gewoon op jezelf werken. Allemaal zeg de directeur per Miroko dat bepaalde pressie. Alla de man die maar sem woord toe.
Isabito. Nagare dat no go roko gi bas, roko tabi sebi kanot jongen. Isabito. Maar twijfel in je sebi, de taina model. Score le rifu roko gi wan bas. Ja. Meer te goed idee. Score le rifu roko gi wan bas. En voor zij de roko gi wan bas, omdat je vrede moppen uit dat comfort. Je vrede moppen uit dat zone dat je reden waarom. Je want die gegarandeerd voor 15 of 16 duizend. Alla De mo. moet abu. Dat zeker dat dat emo vindt die 100. Hier werkt niet goed. Basé paai karig. 16 duizend. Wie zou maar 30 duizend, hij betaalt je karig. Karissa you make per maand toch? Uit je serie toch? Is meer dan dat. Ja hè? Daarom mijn familie ja zo toch? Mina, ik denk mensen hebben het never nooit. Dat soort money dat hij. No. Mina accountant, bigs na accountant, mina wa hier next. Ja hè? Ai. You abba papier ving, me abba praktijk ving. Ja hè? Die want ik les kwam dat mo leren. Isabito. Uno te kik, hoe de ernstig. Uno te kik, hoe de ernstig. Dat we komen bakken naar NDP, want we zitten hier NDP, tekslak no, vooral Ingrid Bouters, hoe zitten hier, dus maar een vadon tap Ingrid Bouters. Waarom? Waarvoor nodig? Look van media zo toch? Ja. Dan moet ik big up street media. Big up Patrick Bouters. Nino, Isabi. Een man dat look nu toch? Dan maakt Charu komt bij elkaar, zonder geld. Dada, Dodo, Baita, Biggs, Ajay, Karwa, King Nano, Weilen Atra, Ingi, Brada Funu. Isabito, dan maakt Charu komt bij elkaar, samen oefenen we geheel. Verschillende karakters. Boeien man. Isabito, maar op den duur we dit samen naar ons hebben. Zo lees we vandaag koffie. Hoe zou je dit denken? Om mijn vrouw, om mijn ting? Nee. Om mijn kondre. Omdat ik nog de eens bijvoorbeeld naar Baita. Dat Baita dat naar dati, maar ik dacht no, en dat dati me vind dat zo. Om ik nog de eens naar elkaar, maar ik dacht no, dat zo. Maar ik dacht dat zo. Maar we leren go om naar ons servie en dan we lukken grote praatje. Dat what is the next move? Gaan we voor voordeel of gaan we voor nadeel? Dan maakt het niet uit, dan zetten we al onze problemen aan de kant. Isabito, dat we ook een voordeelslag. Isabito, daarom heb ik big up als aan in model. Isabito, Ingrid toch, zij ziet ja zo toch, mevrouw Ingrid Walder en Bouten zo toch. Naar daarvoor street media met die. Patrick Charu komt bij elkaar voor Bechara Kil komt bakken, maar God heeft anders bepaald. Omdat Libisma, no man take you, dat je pot jullie drie. Na gade bepaald if je het troon drie grond taboe. En meneer Bouterse, president Bouterse was nog met de drie grond taboe. Gade nog gide aangelegenheid dat. Goed ik ga kick dat die. Ja toch, want dat Libisma bij me doen maar. Ja die man wegzetten toch, want maar ze betekent zo voor gisteren toch. Dan ga je hem wegzetten toch. Dat je te kick tappen man toch. Dat ik heb hem opgesloten. We gaan nog een kans dat die. Je hebt maar dat die. Gado teken een boy bakken. Isabito en mijn wraak. Te met dat is eigenlijk. Word ik soms een beetje emotioneel. Omdat mijn wraak. Daarom met ik mijn ouders nu in Asma. Met dat team bouwt. Voilà. Nummer 51 op de lijst. Ja man, 100. Oké, dat we tak de tori en biga horis refi, want misschien tak echt die tak voor ati. En hoe je nou schandalen in akonderen nou schandalen tap schandalen, maar if we look hoe arkina regering, de uneyere next hoe dat zie, uneyere next, president ne reageert, al iedereen zo eigen als de graf. Dus wat zei u? Met dat idee schandalen nou in akonderen. 43 die visa voor ja, de mijn Roma Monipur toch? Dat is dat toch? Dat betekent toch? Dat met een bepaalde zaken dat me wraak en me gewoon emotioneel. Omdat de man zat dat wel eens aan Akeel toch? Akeel die nooit doet de science naar jou. Dat 25 miljoen winst. Gewoon. Dus wat aanbesteding. Dan niet klopt. Na aanbesteding dat hier. Gewoon je voor mijn money. Na mijn money je voor. Dat de man wil aan doen. En dan boeit toch mijn man toch.
En een boom. Kom weer aan de mensen. Maar hoe weer in de mama, maar je tand doet den sani, want dan wist je dat. Maar het zijn gevoelloze mensen. Je snapt het niet. De man is nog gevoelloos, die bisma. De man is nog atti. De man is nog atti. De man is nog voer, man. De man is voer. Niet money. Kom. De chima money is de mij voeren. Je ziet, de mij is benadelen daar via pay. Mijn broer echt discrimineren. Maar de mij is nog voeren, man. Biga misha bigs misi takasango ne ati. Ja, dat no ben daar bedoelen voor een interview disi. Maar toch hoe abif godoro, usi van Samson. Doe uitspraken taki de blakke boy na slaaf in NDP. Een slaaf. Van Samson is een echte slaaf. Isabi toch? En mij serunu. Daarom denk ik ze mooi de jagen naar geest. Dus amai toch, ik zie hem niet geschilderd. Dus we niet samen toch. Ik heb geen hart en record. Maar het heeft samen met kijken weg. Hij heeft het alleen goed hoor. Isabi toch, daarmee te goede kick man. Ze samen die hij verstoornis ergens. Maar dan aan mijn niveau, maar maar ik niet nood die mijn samen. Zo van Samson. Hij klets met zijn mond. Je tak a ghetto, je gaat bepaalde story voor a ghetto. Dat toont je met dat zei de blakke man normaal die baan is. Ja. Die anoboom toch? Anoboom sa amai do fuck up sani. Na amane libuna unulek blakke man. Amai seru. Ja toch? Voor wat de appel en de ei. Nu is het 5 jaar is genaderd. Het houdt op nu door nog 40 dagen of hoeveel dagen. Je einde is in zich. De guardes maar zijn bij Kossi. Dat Blagaman kiezen voor die armoede. A ghetto kiezen voor die armoede. Dan nu je go bij deze armoede. Voor je dit ding. Ja toch, dan kijk je neer op je mensen. Je moet je schamen boy van Samson boy. Me. Je moet je schamen, billboard zo big zitten gaan hijja. Im sheng van Samson. Im sheng. Ja, Bix moest doen business en leuk voor Bix taki in een accountant en we zien van Bix terra money. Oké, Bix, we zien taki boom bigi groepen in Konasrana. En emigratie, faifeni a emigratie in Zaranang. Oké, hoe je de man sint smagwe baka. Maar faifeni na tori dat de Kuban, de arts, de man sint meer zwerver tek abradrape in Erga ziekenhuis, Wanica ziekenhuis. Als het op waarheid berust, laat ik even in het midden. Is dat niet hoor? Meer de man jagi ala Kuban pura strana ala de artsen. Dat is na akonderen nu. Libisma, luku AZ tradiva AZ spang. Daar ga ik neurologie, de fysio, en de specialisten. Daar is profol. Isabito. Libisma is dit op bang idrape. Isabito. Maar no maar dres, maar no maar over, maar dit op wangere. Telek alles aan pori na maar bere. En mij dit. Isabito. Zo de man wat reis eraan. Je liever een broodje op. Een broodje mooi, apriti. Na 50 meter is het dezelfde ellende weer met gaten. Is dat binnen binnen weken af de Ogobaka. Zo'n groepen mensen sturen zo weg. Voor zij die met morgens maar kon. Ze gaan maar hoe neem ik ching. Even populatie ching. Dat voor man handel. Even samenleving ching. We zijn nog niet met 1 miljoen mensen. Dat voor handel. Het is maar kon je in een kondre. Dan moet je ook wel kijken wie je je land brengt. Maar die Haitianen zijn goed. Want dit man neemt moe vals maar lastig. Dit man heeft de veel man groen op brand gegeven. Tjaren en koeien naar samenleving. Zowel man, zowel vrouw. Zijn hardwerkende mensen. Cubanen. Weliswaar heb je een paar
luie en rotte appels ertussen van die Cubanen. Maar die Cubanen werken ook. Maar alleen wanneer ze komen ze voor minder geld werken. En dan maakt men misbruik ervan. Ja toch? Dat de man in een paar jaar naar moro aan juiste bedrag. Want het is al niet zo scharig. Maar die Cubanen gaat het voor minder doen. Die werkt op zichzelf. Die gaat niet graag werken voor een baas. Je begrijpt? Een Cubano wordt ook een baasje zitten, maar in winkel, ja, dat is niet. Voor weinig geld. Om de eerlijk. Dat is dan maar blijven weg. Maar we hebben over de immigratie, want if allemaal zij kon, je ziet dat allemaal zij kon, moest kiezen ruimte voor een stranaman? Nee. Nee, je net tron stranaman zo. Je net tron stranaman zo. Je moet gescreend worden. Ja? Amaisa, na de laatste one mama. No was man luka mamorawa, ina era sirina. So na isi MP, dat betekent de president is achterop. Je ziet wat MP bron voor zich, moederfiets, dan je ziet wat school moederfiets. Dan is het na president en of vice-president. Maar dan is het ook voor zich dat je zwaaiers, vlagjes, dat betekent wordt gewaardeerd. Ik bouw dat bouw is dat ja, en dat is mijn heuvel, is dat beter. Ik vind het best weliswaar hij op een krant die dat nog beschisma. Ik zie me bij ervaren dat ik doe aan is dat beter. Maar het is maar bewegen. Ja, dat alle de matis toe termijn. Is dat beter. Dat je kon dat die shit doen aan je pina unu, je pina de chimney, je pina mijn broer hè. En dat me raak is dat beter. Ik heb je pina mijn meer vira pina. Maar ik ben twins de bakawami, dat betekent meer genageslag je pina. Is dat beter. En dat mino de eens, mino lobeng. Is dat beter. Dan nou voor je, ga je wegweven. Waar ga je uitzwaaien? Ja, dat je maar 40 dagen nog. Dan ga je uitzwaaien. Maar om terug te komen op het immigratiebeleid. Je moet die mensen goed screenen. Je brengt niet zomaar mensen naar je land en dan laten ze Surinamers worden. Is dat niet toch? Mensen afbakken om een jaar dat je afrecht dat de mij screenen. De mij screenen in de assemblee toch? Ja. Dan hoe je trouw. Dus dan, het is maar dat dat trouw ook iets aan de mama stem. Kan ik me ergens niet indenken dat een vriendin gaat kunnen stemmen. Het is maar gewoon dat de helemaal pre-corruptie aan het is onkan. Want als je Surinamer moet worden, wordt het breed genomen daar in de assemblee. En het is een beperkt aantal. Snap je? Zat je maar iets controle strana maar orsi. Je begrijpt? Dus dan dat hij. Ja, maar dan oil and gas sandeleta baka uku. Oil and gas. Da usap taki boom voor man o wan kasara nang. Oil and gas die nog denken is dat het is. Hoe begin je zo kan doen van nu naar 28. Want oil and gas nog ja verandering komt. Even naar voor staf go om naar hen. Hoeveel go om naar go toe? Hoeveel go naar bauxite? Ja toch, dat oil and gas ook ja verandering komt. Even zo naar poren toe go schrijven. Hoe begin je ook dat maar go toe? Hoe try je maar onderschep om en go toe? Zet je mijn roem weg go aan het rakonderen. Doe aan onderschep aan dat toch? Om $1 miljoen aan belasting als staat niet lopen mis. Hoe begin drapen? Is dat beter? Maar de mij voeren, de mij voeren. Alle deze kan beheersen om een sector. Een medische sector dat kan beheersen. Als we gaan je de score zien. Dan gaan we lopen 800 zeggen je dit zien. Je dit zien doen. Wat zeggen die domme mensen? Als je voor no doen, we gaan scoren. Je geeft de 800 en die einde voor het. Dan hou je met straffen te gek om te zeggen dat het is tijd om terug te geven. Je geeft niet. Je maakt misbruik van mij. Je pleegt een inbreuk op mijn verstand. Mijn gezond verstand, die God me even geven, is van mij. Is niet van jou, meneer Santoki, meneer Brunswijk. Mijn gezond verstand is van mij. Dan blijf ik ver van jullie. Reden waarom? Jullie gaan me verzieken. Isabito, en dat wil ik niet. Met dan kun je denken nuchter strijd op het niet aan een normale viering die van Surinaamse burger. Je begrijpt me? Dat me aan het Oké, Bix, we rond af. We rond af. Nou, we rond af naar een bezoek voor een voorzitter naar Nederland, naar een ondervoorzitter Aswin Adin. Ushitaki, denk ik, waarom onthaal in Nederland. Maar we hier
vanuit Tapastrati ook toe taki ja Bouterse ben de tegen Nederland en dit maar die stoepa draait in dat Nederland. is leuk toch? Is leuk, dat betekent zo verschillen van inzichten toch? Ja. Dat na leuk toch? Nee, maar we hebben ook mensen daar toch? Weliswaar, mensen like de man style erop. Zijn veel praters, doen weinig. En altijd niet dat je maar gewoon naar taboe. Te kon jazz ranan, de kon konkorio, de kon dat big jazz. Hij big, hij ulof oude, maar big praat is big praat. Maar ik heb gewoon wat eruit eten. Trouwens, ik dacht, hij moet kon, je ziet ze nooit meer. Dus de mensen praten alleen maar, ze zijn op een afstand. Wanneer ze komen en nu klagen ze Suriname, is duur. Is dat niet toch? Wat about die diaspora van nu? Is dat niet toch? Maar mijn inzichten, ik ben anders denken. Mevrouw Jenny Simons is dat daar gegaan, is mijn voorzitter. Is dat niet toch? Meneer Adine is ook gegaan. Ja. Ja, dat is het team toch? Ze moeten gaan, je moet gaan lobbyen met je mensen daar. Ja toch, misschien willen die mensen wat betekenen voor Suriname. Ja, brady, je man erop. Ja. Zelf brady, je via pier, zo wat van hoe doe kan gebruiken. Tik de man, wat de man, ik denk je erop zitten. Tik de man, koluku, hoe kan betekenen gisranang. Vele handen maken lichtwerk. Ja. Is dat niet toch? Dus dat is mijn lobby erop, stel ik op prijs. En van hieruit mijn ondersteuner naar voorzitter. Sowieso mijn ondersteuner naar voorzitter. En een ondervoorzitter. Ondervoorzitter. Adin, Misikaba. Dat met je toch? Street media de hier. Wij ondersteunen NDP. Ja toch? Maar je gaat ons niet in hokjes plaatsen. Street media, men plaatsen ons niet in hokjes. We ondersteunen Alasma. Maar in het bijzonder is street media opgericht voor Leonsberg. Stemmen jullie op nummer 51 op de lijst. Mevrouw Bouterse, Team Bouta, nummer 51 op de lijst. Dan heb je weer nummer 1 op de lijst. Jenny Geerlings Simons, de voorzitter. Knappe vrouw. Ex-first lady, knappe vrouw. Ze hebben hun hart op de juiste plek. Is dat niet toch? Zo stream media ondersteunen allemaal like Missy Kaba, Ashwina Dien. Alasma in NDP we ondersteunen. Hoe kan vorm van geheel. Het feit is NDP moet winnen voor Tjawa voor Lusukong. Is dat niet toch? Maar wat nu gebeurt is niets goeds. Is dat niet toch? Dat met de toch? Ik heb tra inzichten. Een nieuwe voorzitter op tra inzichten maken. Dus wij gaan scharen achter de inzichten van de voorzitter. Zij leidt de partij. Is dat niet toch? Dus we scharen bakasma. En dan we bakasma. Ik moet samen dat aan Charu gaan olo. Na zaterdag dat we ook en Charu gaat top, dat we gaan top. Als we bestrijden corruptie, dan we bestrijden corruptie in het geheel. Is dat niet wat we moeten ophouden. Dus we gaan bakken af voorzitter. Is dat niet? Ja. Maar niemand plaatst street media in hokjes. Ja, want eenmaal is dat een voorzitter erop, hoe Arki een interview voor Samson. En een big up a voorzitter dat een legacy de Sansang a voorzitter voor NDP doe. Dus dat Jenny Simons deed dat. Dus respect die dat. Maar respect en wel gezegd, schiet in mijn gewezen voorzitter een nadra? Of mijn erevoorzitter Bouterse? Nee. Dus ik ga over kwalificatie voor Ingrid naar Jenny. Kijk, hij neemt een voorbeeld bij ons. Wij zijn altijd voorbeelden. Una de Biggie Brada, una Biggie Brada. In Strana NDP naar Biggie Brada, kom je met hoe dat duidelijk. Ja toch? Ja. In Strana NDP naar Biggie Brada, alle politieke partijen kijken af van ons. Omdat ze zelf geen ideeën hebben ze hebben niets hier. Omdat de verstaan ze dat voeren de machtstuk, voeren naar Minosap Moro, voeren kondre, zo voeren kondre. De man is dit denk ik zit van plan na 100 jaar. De man denk ik van hier tot een neus.
Dus een voorbeeld. Altijd naar een trend. NDP heeft een trend baga. Nou, dat NDP heeft een trend dat een vrouw terug president Boesrana. En met dat een vrouw terug president Boesrana. Dus we produceren baga een heersysteem. En een vrouw terug president Boesrana. NDP heeft altijd een nieuwe trend. Wij zijn altijd een voorbeeld en daarop gaan we voortborduren. Ja toch? Na NDP, na basbouw, dus een vrouw mag betekenen. Wat bang is. Is dat toch? Maar bego stemmen. Denk je boeren? Een voorbeeldige partij en ze kijken af. Maar Samson wie samen tak asal mina man ne weer beti. Dat nou wie samen tak qua NDP invloed NDP. Maar Samson ne weer beti. Oké, dan worden we af na de verkiezingen zijn tegen de NDP'ers. Na de verkiezingen toch? Na de verkiezingen toch? Wanneer die knikkers zijn geteld toch? Toch? Dat wij van street media toch? Wij gaan weer leiding geven welke richting we gaan. We doen het hoor. We doen het en we doen het bogus. En we weten precies hoe sterk we zijn. We kennen onze sterkte. Wij van street media, wanneer die knikkers zijn geteld toch? Dan gaan we wel bewijzen welke richting we gaan. Ja, en met wie we gaan werken. De voorzitter bepaalt dat. Maar wij kunnen ook richting geven hoor. Nu moeten we leren eens in dit land dat wanneer ze daar zitten, het maakt niet uit welke politieke partij. Mijn wanneer jullie daar zitten, wanneer die knikkers al zijn geteld, jullie weten hoeveel zetels jullie hebben gehad. Moeten jullie weten dat komen naar die samenleving om te raadplegen met wie jullie samen mogen werken, zodat die regering niet valt. Jullie moeten terugkomen. Ja, die jullie gaan jullie eigen besluit nemen. Nee. Jullie gaan terug moeten komen naar die samenleving, naar street media, naar Bigs, naar Baita, naar Karwa, Isabito, naar Piqué van de ABOP. Van Samson die bestaat er niet meer. Stikken naar doel. Isabito. VAP, ook hun mensen, hun ondergeschikten, ga je moeten raadplegen met wie je samen gaat moeten werken. Zodat die regering niet valt, zodat je niet constant op je donder krijgt. Want jullie zijn daar toch. Maar soms vraag ik mezelf af, als ik knapper dan jullie ben, maar jullie hebben die bachelors en die masters. Bigs is nauwelijks naar school gegaan. Dan moet ik denken voor jullie met bachelor en master. Hoe dan? Dus ik leer het dan. Dus man biedt hem dat scoren en poer doen. Dat is about dat bent aquí. Dat is wat ik bedoel. Je hebt master bachelor, maar je moet denk ik je voor hem go. Omdat je hebt de scoren dat je make je trouwen trasani. Wat ik in mijn hoede, ik heb gestudeerd, ik ben master. Ja, be that. Be that. Je bent master, je bent bachelor. Ja toch? Maar voel je niet te groot om terug te komen naar die ondergeschikte. Wat is de hiërarchie? Is de trap? Is dat weer zo wakker? Kom terug, raadpleeg de mensen. Met wie kunnen we samenwerken? Wat zegt die samenleving? Want als die samenleving niet eens is met die samenwerking, hebben we een groot probleem. Is die regering gedoemd om te vallen? Je gaat die ondersteuning niet krijgen van die samenleving, want die samenleving gaat die geduld niet opbrengen. Ook al waar je naartoe wilt gaan. Die samenleving gaat je op je donder geven en ze gaan het moeilijk maken voor jou. Dan zeg je, jullie kennen de kracht niet van street media. Jullie moeten rustig zijn. Rustig. Pets, jij moet hier maar rustig zijn. Als je about ideetjes wil weten, kom bij Bigs. Kom, dan gaan we je geven. Hoor. We doen jou, denk dat Jan Lul, we doen jou voor een nul voor een getal. Nee, we weten wel veel. Heel veel. Dus dan weet je het. Ja, oké, Bigs, dan met Taki Grand Tangi. Dat hij bij want Taki naar Atru Media en dat we Taki te want tralies baka. Ja, dus even. Mijn verontschuldiging, dat ben ik emotioneel. Is dat ja. Maar soms, die dingen zitten met me, op mijn hart. Is dat zo? Zo is mijn naam, Smaf Gatori. Je begrijpt? Ja. Zo is met die mee, ik is een review. Waar ik zeg, man, je begrijpt me. Ja. Is dat zo? Dat is of is de rest gek, of ben jij gek? Dat zo mensen toch? Of is de president niet bij en de rest is bij. Of is de rest niet bij en de president alleen is bij. Snap je waar ik naartoe ga? Of zit het niet goed met mij en de rest zit het goed.
Of bij de rest zit het niet goed en bij mij zit het goed. Maar ik weet dat één persoon, dus 500.000 mensen kunnen niet voor je liegen. Snap je? Dan zit het vaak fout bij jou, gaat er raden bij jezelf. Dan geldt het voor hem, zowel die ene na hem. Ja toch? Street media for life, Sticky Beats, no nonsense, no chat, Yagi Chan. No chat, Yagi Chan. Dat ben de laatste ones, Big Stacky en dan Theo Antralies Baka, Garantangi.